Piet Heinstraat, Tromstraat, de Ruiterstraat. Het zijn allemaal namen in het Zeeheldenkwartier. Maar naar wie verwijzen deze straatnamen? En waren het wel zeehelden? Dit is Verborgen Verhalen, de videoserie over het koloniale verleden van Den Haag. Ik ben Veeroes en ik sta hier vandaag in het Zeeheldenkwartier. Ik neem je mee naar de duistere kant van de zeehelden. We gaan een stuk terug in de tijd, terug naar de 16e eeuw. Nederland bloeide op. Steden zoals Amsterdam en Den Haag groeiden. Er trokken meer mensen naar de stad. En er ontstond een rijke middenklasse. En wat doen mensen als ze rijk zijn en wat te besteden hebben? Juist, ze gaan shoppen. Maar ze wilden nieuwe spullen, fancy dingen die je niet in Nederland kon krijgen. Dingen zoals kruiden, zijde en suiker. Maar die dingen waren duur. En ze moesten helemaal uit Azië komen, langs allemaal tussenpersonen. Dus wat dachten die handelaren? Zij dachten, we gaan zelf op reis, over zee, om spullen bij de bron te halen. En dit deden ze door of onderling te ruilen, of door het met geweld te stelen. Dit is een win-win, dachten ze. De rijken krijgen hun spullen en wij krijgen onze winst. Maar dit was makkelijker gezegd dan gedaan. En landen zoals Spanje en Portugal, die waren al langer bezig met de handel en verovering in Azië, Afrika en Amerika. Ze hadden forten gebouwd en routes in handen die ze niet zomaar wilden opgeven. Dus wat deden Nederlandse handelaren? Die hingen kanonnen aan hun oorlogsschepen. En als dat niet genoeg was, huurden ze extra oorlogsschepen in ter bescherming van hun reis. Maar dit was duur en het ging ten koste van hun winst. En dus vroeg ze de Nederlandse overheid om hulp. En die hielp maar graag mee. Want Nederland die werd rijk van de koloniale handel. Er waren al veel zeeofficieren, want Nederland voerde oorlog op zee tegen landen zoals Engeland en Spanje. Sommige van hen deden ook aan kaapvaart. En dat betekent vijandige schepen aanvallen, de lading stelen, die niet alleen uit spullen, maar soms ook uit ontvoerde mensen bestond. En de bemanning gevangen nemen. En dit mocht allemaal, zolang ze een deel van de winst maar aan de overheid gaven. En zo werd geweld een middel om nog rijker te worden. Die zeevaarders kregen eind 17e eeuw een nieuwe missie. Zorgen dat Nederlandse handelaren veilig koloniale rijkdom konden binnenhalen. En soms werkten ze voor de Republiek, maar soms werkten ze ook direct voor de VOC of de WIC. Ze beschermden forten, onderdrukten opstanden en vielen schepen aan. Ze werden de bewakers van de koloniale handel en daarmee ook met al het geweld dat daarbij hoorde. En dit geweld was soms echt heel heftig. Soms liep het zelfs uit op een genocide, zoals op de Banda-eilanden, door J.P. Koen. Het werden zeehelden. Maar voordat we iemand een held noemen, moeten we ons misschien afvragen, wat heeft deze persoon nou eigenlijk gedaan? Dit is de Piet Heinstraat, vernoemd naar zeeheld Piet. Piet roofde goud, zilver en andere waardevolle spullen van de Spanjaarden. En dit was belangrijk voor Nederland in die tijd, want Nederland was in oorlog met Spanje. Maar die rijkdommen waren weer door de Spanjaarden gestolen uit Mexico en Bolivia. Het zilver dat Piet meenam werd gewonnen door inheemse mensen en tot slaafgemaakten die gedwongen moesten werken in gevaarlijke mijnen. Vaak stierven zij door uitputting, ziektes en instortende mijnschachten. De buit was dus letterlijk betaald met bloed en leed. Zo zorgde Piet Hein er direct voor dat Nederland nog meer geweld kon aanrichten. Was dit nou een heldenactie? En dan de Ruiterstraat, vernoemd naar Michiel de Ruiter. Voor sommigen is hij dé ultieme zeeheld, omdat hij vocht in zeeslagen voor Nederland tegen bijvoorbeeld de Engelsen en de Fransen. Maar die oorlogen draaiden vooral om macht op zee, om koloniën, handelsroutes en winst. Daarnaast speelde Michiel een belangrijke rol in West-Afrika. Hij beschermde Nederlandse forten die als gevangenis dienden. Achter de dikke muren zaten Afrikaanse mensen opgesloten, die wachten op schepen die hen zouden brengen naar plantages, waar ze de rest van hun leven in gevangenschap moesten doorbrengen. De Ruiter zorgde ervoor dat die mensen niet vrij kwamen. Hij zorgde ervoor dat forten in handen van Nederland bleven. Wat dacht hij als hij weer honderden zwarte mensen in ketens naar een schip zag worden geleid? Zwaaide hij even naar zijn Nederlandse collega's? Of keek hij weg? Hoe dan ook, hij zorgde ervoor dat Nederland steeds machtiger werd, terwijl generaties families gescheiden werden. In de 19e eeuw besloot Nederland deze zeevaarders zoals Piet Hein en Michiel de Ruiter te eren met straatnamen en standbeelden. Zij stonden namelijk symbool voor moed, strijdlust en Nederlands doorzettingsvermogen. Den Haag was de eerste stad die een hele buurt wijdde aan deze zeevaarders. Voor de mensen in de gekoloniseerde gebieden betekenden hun heldendaden echter onderdrukking, ontvoering, slavernij en moord. Misschien moeten we de naam van het Zeeheldenkwartier veranderen naar het Zeeschurkenkwartier of het Zeeroverskwartier. Of misschien moeten we de straatborden veranderen. Wat denk jij? Ik heb nog wel suggesties voor mensen die een straatnaam verdienen wat mij betreft. De Kom,
Tula, Gameren, Sablika, Bonny. De volgende keer. Hoe ontstond de transatlantische slavernij?